Welkom bij Kikker TV. Wij van Kikker TV zitten in de time-out en die zien hier vaak jongeren rondlopen. Dus we gaan eens even een kijkje nemen wat ze eigenlijk van de time-out vinden. Kunt u vertellen wie u bent en wat uw functie is bij de time-out? Ja hoor, ik ben Karin Koers. Ik ben jeugd- en jongerenwerker en ik doe de coördinatie ook van het scholierencentrum. Oké, en hoe lang doet u dat al? Ik werk nu al 9 jaar hier. In november zal het scholierencentrum 9 jaar bestaan. Oké, leuk. En waarom is de time-out zo belangrijk in Oostburg? Het is een buitenschoolse jongerenopvang. En wat we vooral proberen is de persoonlijke ontwikkeling van jongeren te stimuleren. En dat ze ook een beetje gaan participeren in de samenleving op dit moment. En hoe ziet u de time-out in 5 jaar ongeveer? Ja, dat de jongeren nog meer betrokken zijn bij het scholierencentrum. Eigenlijk zelf hier de diensten zullen gaan doen. Dus andere jongeren aanspreken op hun gedrag en spelletjes met elkaar gaan doen. Dat is eigenlijk de bedoeling waar we naartoe willen. Oké, dank u wel. Alsjeblieft. Wat vinden jullie van de time-out? Ja, het is leuk. Ja, het is wel gezellig. Maar je vrienden te zetten dus ook. En vinden jullie de time-out van belang in Oostburg? Ja, zeker na school. Een keertje vroeg uit de baan, eigenlijk geen zin om misschien naar huis te gaan. Dan kan je hier doen. En dan hangt iedereen toch maar op straat. En in de winter is dat te koud. Komen jullie hier vaak? Ja, bijna elke dag. Meestal na school gewoon. En waarom? Omdat er anders toch niks te doen is. En wat denken jullie dat de time-out over 5 jaar nog zal zijn? Niks. Ja, dat is groot hoop. Ja. Nee, ik denk ze gaan time-out weghalen over een paar jaar. Dus jullie vinden niet dat time-out van belang is in Oostburg? Ja, dat sowieso wel, tuurlijk wel. Anders mensen gaan hier zo op straat domme dingen doen. Zoals jullie gehoord hebben is de time-out echt van belang in Oostburg. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.